Dag Dave. Hoi Peter. We gaan een appleton mule maken. Je moet weten dat in Jamaica rum meer is dan een drank. Rum is een geloof. Rum wordt daar bijvoorbeeld gebruikt om baby's die net geboren zijn, die krijgen eigenlijk echt een zegening met rum, inderdaad. Mensen die sterven, zalving gebeurt met rum. Een nieuw huis dat bewoond gaat worden, wordt eerst gedoopt met over de nok van het dak een volledige fles rum uit te gieten. Dus in Jamaica is het echt wel niet gewoon zomaar iets wat je drinkt, maar echt een volledig geloof. Vooral ook de voodoo-rituelen, et cetera, die erin gebruikt worden. Heel erg fijn om daar altijd wel leuke dingen meer over te weten. Ja. Top, dat gaan we natuurlijk niet doen. Ja. Maar we gaan wel iets ermee prepareren. Absoluut. Een leuk cocktailje. Ja. Eigenlijk een klassieker ook. Variantje, ook op een klassieker. De Moscow Mule, op basis van vodka. Maar ik moet zeggen, met de Appleton zelf, de rum, dus de variant met de Appleton, komt eigenlijk veel beter uit. Is het juist als ik zeg, momenteel is er een beetje een opmars van die Jamaicaanse rum, ook een beetje door de tiki-cultuur? Ja, klopt, helemaal. Niet alleen van de Jamaicaanse rum, ook van andere rumsoorten, die dat je overal een beetje, vooral dan in de Caraïbe, gaat vinden. Maar met voorsprong natuurlijk, of met verven zelfs, de Jamaicaanse. En om eerlijk te zijn, Appleton is ook gemakkelijk, gelukkig, gemakkelijk in de handel te verkrijgen. En dat is ook een keer leuk voor de mensen thuis, dat ze die rum gemakkelijk in de grootwarenhuis hebben. Ja, heb ik zelfs iets staan eigenlijk. Klopt. Het leuke van Appleton is ook dat de master blender, dus degene die de uiteindelijke blend maakt, dat wordt gemaakt door een vrouw, Joyce Spencer. En dat geeft toch wel wat extra dimensie aan deze. Absoluut. Okay. Ja. Het is een spiced rum, dus dat wil zeggen dat er verschillende kruiden ook toegevoegd worden. En dat geeft een heel ander karakter dan dat je bijvoorbeeld de klassieke rums die dat je normaal zou vinden in de handel. Dit is echt wel iets wat er helemaal bovenuit steekt. We gaan hem prepareren, Peter. We gaan beginnen met, heel simpel weer al, 5 centiliter te gebruiken van onze Appleton. In dit geval gebruik ik de Appleton Estate Jamaicaanse rum. We gaan dit vullen met ijsgruis, met crushed ijs. Dus vul je gewoon je beker. Dit is echt een Moscow of een mule beker eigenlijk. Ziezo. Heeft die beker op zijn eigen ook wat smaak af? Nee. Nee, in dit geval niet. Moest er nu warmte gaan toevoegen, wel. Koper wordt ook gebruikt in de ketels die dat ze gaan gebruiken om rum te gaan produceren. Maar zolang dat dat koud is, gaat dat absoluut geen smaak weergeven. Moest je het al warm maken trouwens in die ketels? Geef je altijd een klein beetje abrikoos extra eraan, aan tinten. Puur en alleen door de koper. Maar goed, we gaan onze barlepel erin zetten. We gaan aanvullen met ginger beer. Anders als ginger ale natuurlijk. Hè. Ginger beer is ook gefermenteerd. Klein beetje doorroeren. Voilà. We gaan er nog een beetje fraîcheur in steken. Dus we gaan hem een klein beetje extra eentje gaat er zo in. Voilà, die wordt doorgeroerd. Helemaal voor de fraîcheur. De barlepel eruit. En we gaan hem net nog even afwerken met een klein beetje extra limoentje. Die dat er eventueel bovenop kan. In dit geval zet ik er meestal eentje zo en eentje op deze manier. En garneren kunnen we met rietjes. En voilà, de Jamaican Mule. Super verfrissend. Voor die warme zomermaanden, barbecue erbij, bij gegrild vlees, gaat zeer goed samen.